beter dit jaar. Ja, hè? Prachtig, ik heb er nooit ergens, jongen. Ik denk, dit mag mij maar. Mijn naam is Foppe. Ik ben Rendert. Wij zijn gebroeders Douwers uit Brand. Rennet zei, ik kan wel eens even zien op een landbouwbeurs. Ja, en Albert is even mooi. Die vindt dat wel leuk even. Hoe gaat het met jou? Ja, goed. Ik ben weer in verwachting. Ja, ik ben 32 weken al. Oké. Ja. Dus, Dus, wanneer komt het dan? Februari komt het. Oké. Ja, ja. Jeukes. Dan barst de bom alweer. Maar waar is Rindert dan? Die wie nog wat melken en ze vregen, waar is de directeur? Maar hij komt erover. Ja? Ja, hij komt erover. Wie heet ik al? Ja. Daar gooi je. Hey! Nou! Iemand heet er niet. Ja, dit is Rina. Hoe is het? Hoe goed. Dus. Ja, maar melk. Twee weken even voor. Hij had Rina wat oors, hè? Die ponies, wie er even heen. Zo. Dat is het voor Rina. Nee, voor mezelf, maar ik zei met die even heen, had even wat oors. Ja. Toen zit het, ik denk hoe het zo. Zit het er. Je vindt het helemaal machtig. Ja, dat was me even zeer bij hem. Dan komen we allemaal in de midden. Gewoon een machine is nou dat je auto kijkt. Ik zit al gewoon een prijskaartje, maar Ja. nou, heel mooi toch? Allee. En die machines binnen mooi. Ja, klopt, maar de melkerij is ook mooi. Oké. Alles helemaal mooi, nou. Ja. En de vrouwen? Ja, die ben ik aanwezig, hè? Dat, ja, Ja, zeker. steeg je zo even niet. Ja. En dat zie je binnen. En nou krijgen we nummer 2. Ja. 14 februari. Ja. Ja. Dag van de leefde. Natuurlijk baas. Ga je een foppen? En die komt allemaal. Ja? De ringen bij allemaal op en dan, Die heeft het weer druk. die kan altijd tot daar. Ik zal die kant weer uit, dan kan die liedje weer op bed. Kan die weer even de eigen dichtband. Het is lange dooi voor hem. Ja. En die grutte hoed nog net op bed? Nee, die grutte hoed nog net op bed. Ja, ik ben Wittelheid, ja. Ik ben hier hartstikke jammer, jongen. Ja, hè? Ja. Maar die is er nog druk dan? Of, Maar ik moest nog een aanhang voorbrengen. Ik moest nog douchen en ik moest nog weer installeren en toen komt het al je krijgt. Ja. Ja, joh. Dus, maar... Waar ben je hier? Ja, dat is Ja, Gerrit dan. Dat is het belangrijkste. Ben je op een beurs? Hey, maar wat vies doe je mooi in deze beurs? Ah, mooi zelf, tegenbij, ik ken niet erin, je hebt net er 4 voor. Dat is toch mooi? Ja. Even leuk uitje. Shit, dit is hem. Die mat op de camera. Dit is mijn jonker. Waar ben je van trouwens? Ik ben van hier. Oh.
Zo gaan we voort. Maar wat zijn dat voor mensen in dit foppen? Ja, dat is hardwerkende man. Is dat van Omke? Of, Ja, shit. de praatjes wel. Ze zei altijd dat ik praatjes verkeek. Dus zei maar. Dus vaak? Ik speel ik over die man. Ja. Zo nou wat aan het Oké. Mike verrent op zijn trekker rijden, dat is heel wat. Ja. Ja, dat valt in de hè. Alleen het spul stekken in, dat wordt het. Elke avond en iedere nacht. Je komt overal uit. Ja, daar ben we wel een beetje wend van hem, hè? Maar u raakt ermee, dat zit net samen, precies samen. Dan was maar even verder zien. Ik geef verder. Kijk in de handskootje. Ja, dat vind ik super, hè? Ja, dat vind ik geweldig. Ja? Super. Normaal zie je altijd op filmpjes op YouTube of zo, maar nou zie je het gewoon niet echt. Nou, ja, In het geweldig. wild. Ja, in het wild, ja, precies. Dat is geweldig. Ja, vind ik hartstikke mooi. Dan moet ik direct helemaal wel in de handskootje. Maar Ja. Ja, ideaal. dat is helemaal handskootje, hè? Allemaal fans der foppen, hé. Ah, mooi dan. Ze willen allemaal even met die voesje. Ja. Dat is toch wel leuk? Ja, ik vind het wel prachtig mooi dat, joh. En ze kennen die ook al hebben. Die komt direct niet onbekend hier. En dan zei ze, het levert dit een probleem. Ik zei, jongen, je sleert me richt van, zei ik dan, dan ruikt die hele keten op. Ja, dus de trekken jacht daken bij de omstreken. Eerst wordt betocht in coronatijd dat de jacht bij de meesten te brengen, omdat de ouderen net uit de bejaardenhuizen wij komen. Zat dus hier nog hoe mooi de trekkers versierd bent, denk ik dat we aan een heel grote jacht bij de meesten krijgen. Ik ga hem nog net zien, maar ik denk dat Fabbe aan zijn wel komt. Ik had van de week op mijn bel en hij is zo mij zei hij. Ja, hij is meestal een beetje te let. Ja, nee, maar hij maait nog mij hè, dus we wachten op hem. Ja. Dat is wel aardig. Ja. Hoe gaat het? Ja, ik heb hartstikke best. Het is een beetje koud, maar ja, het is wat te warm. Maar hoeveel rieden er mooi? Volgens mij 136 voertuigen. Dus dat is best wel soort werk. Maar machtig, hartstikke mooi. Wat zei het foppen? Schitterend dit hier. Ja, hè? Prachtig, ga ik er nooit ergens, jongen. Ik denk, dit maakt mij man. Ja, vind ik prachtig, een keer wat door was dat. Ja. Is tussen de boel versierd? Nou, dus nee, we slopen het al, ja, het warm. Dan versier ik die trekker voor en kijk even met deze thuis wel. Ja. Ja, Nou, en best al versierd? versier het. Nee, Do, is toch wel versierd? Nee, Nee. op mezelf niet toch? Nog hier die kriesbeem achterop een trekker en een kriesbeem, ik de Rutte wist ik nog nooit dat ding genoemd. Nee. Ja. Ja, dat ding zit helemaal vast in die Ruttewest. Ik de Ruttewest komt in achter in het schermvaart, maar nog slaat het dingen. Nee. Hey, maar dit dat net mooi? Nee, die woont er. Oh, die hier geen nacht in. Nee. Oh. Ik zei al, ik zei ik er wel voor. Ik heb vrij nog van melk, ik heb mijn baas en ze zijn wij rijden, jongen wel. Super. Het is weer een fantastische rit. Facebook is gewoon compleet ontploft. Alleen maar lof van deze mooie tocht. En iedereen zei, dit is wel de mooiste tocht die we tot nu toe gehad hebben. Wij zijn echt heel laaiend en heel enthousiast hierdoor. Ja, ik zie het, ja. Ja. Oh, mooi tocht, jongen.
Prachtig. Ja? Schitterend. Dat had ik nooit verwacht. Zo'n mooie Christmas-serie onderwijs. Wat hoor hier bij mij man. En toen hoorde hier kinderen wel wat meer lampjes bij, toch? Ja, volg mij hier. Dan word ik zo'n klaksel op betrekken. Nee. Die vonden wij heel lastig, al die klaksons. Ja. Godverdomme, die heeft er niks van, hè? Wat een herrie, man. Ik zal er even buiten even zien. Even in het feestje druis. Ja, ik zal er even een feestje eruit zien. Nou ja, ik mag hier, moet ik even zien, hè? Tuurlijk.